We weten allemaal dat we op een dag dood zullen gaan. Al blijft dat een abstracte gedachte. Maar wat verandert er in je leven als die abstracte gedachte opeens de mededeling van een dokter wordt? Wat verandert er aan je bestaan als je opeens de horizon kunt aanraken? In Kijk in de Ziel, op de drempel, praat ik met 8 mensen die te horen hebben gekregen dat ze nog maar kort te leven hebben. Een vriendin van mij die schreef een heel mooi gedicht en die zei, je hebt de klok van de wand gehaald en leef staat er nu geschreven. Ik heb een tijdje geleden tegen een vriendin van mij gezegd, sinds ik weet dat ik dood ga, ben ik veel minder met de dood bezig dan vroeger. Ja, de dood is eigenlijk niet meer zo interessant voor mij. Ik vergelijk het wel eens met die film waarin iemand heel snel oud werd. Daar is het wel een beetje mee te vergelijken. Aan de ene kant is mijn identiteit helemaal afgepeld en aan de andere kant is er een soort van nieuwe werkelijkheid voor teruggekomen waarbij je echt van hele kleine dingen enorm kan genieten. Nu ik zo dichter bij die dood ben, merk ik nog meer hoe leuk ik het leven vind. Een goede vriend schreef mij, een bucketlist is een belediging voor het bestaan wat je voorafgaand hebt geleid. Ja. En daar voel ik wel een beetje in mee. Ik voel geen enkele aandrang om verder te reizen dan mijn serre. Als je alleen maar het geluk ziet, ik ga op zoek naar het geluk en ik zorg dat het alleen maar heel erg. Dan besef je des te meer dat je doodgaat. Ik ga wel iets te vroeg. Ik ga wel iets te vroeg. Ja? Ja, ik kan nog wel 20 jaar door willen klooien, ja. René, we weten allebei dat we dood zullen gaan. Hè? Alleen is dat voor jou nu dichtbij. Wat verandert er als de zon zo laag komt te staan? Staat dan alles echt ook in een ander licht? Ja. Ja. Ik bedoel, zonder dat ik me nou precies kan voorstellen wat doodgaan is. En ik ook nog steeds niet precies weet hoe het mij zal vergaan als ik doodga. Ja. Is het natuurlijk wel zo dat ik eigenlijk in 2011 gehoord heb dat ik zo'n beetje aan het eind van dit jaar dood zal gaan. Maar dat heeft natuurlijk wel alles veranderd. Dus mijn normale werkzaamheden die zijn langzaam maar zeker gestopt. Ja. En daarmee komt alleen al alles in een totaal ander perspectief te staan.